Nou, dit is het moment waar we 2 jaar naartoe gewerkt hebben. Voor velen een hele bijzondere dag. De beroemde Fokker D7 uit München is vandaag in Nederland gearriveerd. En we gaan hem deze week plaatsen in ons mooie museum, het Nationaal Militair Museum. We zijn heel blij en trots dat hij hier nu is. Hij is zonder schade helemaal overgekomen uit München. Dit toestel is 85 jaar geleden verdwenen uit Nederland. En ik weet vrij zeker dat voor die tijd het toestel ook op Soesterberg heeft gevlogen. Dat maakt het wel extra bijzonder dat hij nu weer terug is. Vanaf nu is de Fokker minimaal 5 jaar te zien op deze plek.